Afgelopen weekend is zo is gebleken, is er een waterleiding geknapt. Ergens tussen het plafond, tussen de eerste en tweede etage. En dat heeft dit als gevolg. Ja, want er leidt nogal wat water, hè? Ja, we schatten in dat toch al een centimeter of 2 water in het pand is gekomen. En dat betekent dat er net werken in? Nee. En dus stienen de klanten van het werkplein, het Jeddere CWI, voor een dichte door. Wiels er binnen het werken wordt om al het water weer voor te krijgen. Alle afspraken binnen al zijn. De mijnwerkers binnen van de morgen huis stuurt of haar onderdak kregen in een oorkantoor van het UWV. Geluk bij een ongeluk is dat een pad van het personeel krijgt training had in het WTC Expo. Het eerste doel is natuurlijk het lek dichten. Nou, dat is inmiddels gebeurd. Er lekt dus geen water meer. En wat we nu doen is het gebouw zo snel mogelijk weer schoonmaken. De vloerbedekking reinigen en bekijken of we dat moeten vervangen. En het pand zo snel mogelijk weer operationeel krijgen. Hoe lang dat nog duurt is nog net bekend. Ik is nog net te zien hoe groot de skierkrek is.